Yo guys, Glitch hier met vandaag een nieuwe video en vandaag gaan we verder met Outlast 2. Het is waarschijnlijk de voorlaatste aflevering of misschien wel de laatste aflevering. Ik zie het wel. Ik ben echt benieuwd naar het vervolg, dus dames wil ik ook gewoon verder. Het is gewoon bij mijn oude marathon. De vorige keer zijn we kwamen vandaar. Dus dat is super leuk. Dus we gaan nu maar eens naar hier. Ready to get raped, neem ik aan. Is hier iets? Nee, het is niet echt de bedoeling dat ik hier naartoe ga. Maar we moeten dus een karretje voor de deur. Seems legit. Wow. Dag. What did you do to her? Oh, nice. You can't keep a secret from yourself. What? Ah. Ik snap hem al. Zo, achterhalen. Oké. Net zoals de vorige keer. En ram die shit. Oh, dat gaat niet. Oh, dat is wel kut. Net had iemand dat ding terugduwt, dus dat is wel pretty scary. Een bandage. Kan ik precies wel gebruiken. Oh, het detail. Mooi detail. Ah, wauw. Niemand had dat teruggeduwd, dat is gewoon. Huh? Wait, what? Hoe moet ik dan verder, zelfs? Wacht. Ah, ik snap het al. Nu snap ik het echt. Ze moet hier zodanig hoog trekken. Dat hij er tegen ramt, snap je? Zo. Oké. Oh. Oké. Nice, je snapt wel wat ik bedoel, neem ik aan. Ik snap maar om hier naar beneden te gaan. Ah nee, er is een trap, nevermind. Ja, ik moet sowieso naar beneden, ook al hoor ik die monsters. Echt onder de feet nog altijd. Ah, oké. God doesn't love you. Not like I do. Wie zei dat? Oh. Oh, nee. Oh, hallo. Om te snel door die grot gaan. Oh. Oh, die gaat iets sneller. Oh. Nee. Loop. Loop. Zaak. Oh, rechts. Rechts. Oké, okay, snel. Oh. Zie je daar licht? Die is achter mij getypt in het water.
Kijk zo'n autistische aan, man. Oh nou, waar de fuck moet ik? Oké, die is links van mij. Ik gebruik die microfoon van de camera en dat is voor de eerste keer echt handig eigenlijk. Oh, iemand heeft een rood nummer, precies. Die is voor mij. Deze zal tief zijn. Waar de fuck? Daar, denk ik. Dan had ik anders moeten. Nee, dat is te fucking hoog. Fucking hell. Moet ik dan wel zo? Ja, er is al een mooie ingang hier. Ah, wauw. Ik moest gewoon de hele tijd zo gaan. Gaande net, Jesus. Dat was vies eng. Ik wist niet wat ik moest doen. Oké, mooi. En waar moet ik nu? Ah, for God's sake, ik zeg niet dat ik terug moet. Ik zie daar wel een trap. Laten we die gebruiken. Oh boy. Ik voel me niet zo veilig op trappen in dit spel. Waarom die muziek? Daar nu iemand? Ah ja, die van naar beneden, Dominic. Zo. Zo. Een beetje evenwicht houden en dan komt alles goed. Een stukje. Oké, even reloaden. Volgens mij staan mijn batterijen er niet zo goed voor. Find Lynn. Ah, ik heb nothing matters but Lynn. Ah, oh, man, weet wat te snel. Oké. Nou, daar is niet echt veel precies. Buiten zo'n struiker. Ja. Fuck deze. Ah, wow, dat stort niet in. Ah, oké. Ah, maar ik moet gewoon naar die andere kant. Oké dan. Oké, mooi. Laten we een beat verder gaan. Saving. Seems legit. Oké. Okay. Ah, we gaan natuurlijk naar de caves. Ah, er zit sowieso in een cave, maar ik snap het. Ja.
Oh, we zijn Lynn aan het verkrachten. Wacht even. Wat voor doen we? Hé, mijn camera! Mijn camera! Kom dan. Geef mij een camera terug, jongen. Oh, je gaat erover. Ja. Ik zie niks. Oh, die hangt daar niet. Oh. Maar allee. Huh? Wie zei er gaan nou ineens? Ah ja. Aha, I'm beating you. If you know what I mean. Get off. Oh, dan een klein kindje. Stop. You have to tell me. Get off of me. Not unless you answer. No. Fine. Then you have to give up. If you say I win, I'll let you up. Okay. You have to say it. You win, okay? Okay. You're such a pushover, Blake. Sound liep niet gelijk mijn mond. Ah, dit is wel een leven, though. de keuken. Ik zal zien dat ik dat zodanig kan editen dat dat wel gelijk lief. Ik zal mijn best doen. Moet wel. I don't know why you have to be so precious about it. Did Lynn ask you to ask me? I asked first. So. Nou, I don't know. Nerd. Shut up. You are. Wat een irritant kind. Ik vind dat nu wel een irritant kind. She said to ask. Didn't she? Maybe. I don't know. I just wanted to know. You're a nerd too. I know. En nu loopt het dan wel gelijk, oké. De deuren zijn al open voor ons. De laatste school zijn, dan gaan ze ons niet sparen, denk ik. Denk ik. Ik denk dat het de laatste school zijn is. Als Jessica er is, dan zal dat denk ik toch wel de laatste episode moeten zijn. Schoolscène. Catholic schools. Oké. You think your parents are home yet? No. Zeg, wat voor lange wandeling is dat? Until after dinner. You think I could come over? Yeah, sure. Oké, dan. Why? Why what? Like, why do you want to come over? I don't know. Ja, inderdaad. Inderdaad, kom maar komen eten, mag dat? Oké, ja, vriendelijk, beleefd. What don't you know, Jessica? Oh, sorry, we... What are the two of you doing in here? I'm sorry, Father Loudermilk. We stayed after school for journal? We were just leaving. Let's step back into class, please. Blake? You're not in trouble yet, Blake. You don't want to get in trouble, do you? Just stay with me. What the fuck? Is hij nu dat monster? Tell me what you were doing in here. Were you misbehaving? Do I need to call your parents? Jessica, do I need to call your father again? No, please. I only want us to be friends. Nobody's in trouble yet. Does one of you think you can make this right? Jessica? Jessica, look at me. Will you pray with me? Will you help me make this right? What the fuck, you in a pedo? Why don't you go along home, Blake? Don't go. Did I interrupt something between you two? It wasn't like that. Then what did you want? You won't say? You know, shame is a gift from God. To let you know right from wrong. And what you want is very wrong.
go home and pray. Stay. I want you to stay. Blake, please. This is awkward enough. Nothing's the matter, but I need you to leave us. Don't. Don't. Everything's okay. You can leave, young man. Walk away. Of, huh? Oké, dan. Als hij per se wat ik weg wil. Je hebt een klein manneke dat ik zet. Tuk, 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 tuk. En ineens hoort hij zo. Ah! Priest is raping me! Ah! Ah ja. Zou die echt nog. Ah, nu moet ik terug gaan, ja. Nou, wat de fuck is de bedoeling? Plaskeren? Hey. Dat is niet de bedoeling. Oh ja, ik kom. Christians of this day represent. Help me! Get away from me! Get away! Oh, ik ben aan het komen. Stop raping her, bitch. Uh-oh. I don't know what you think you saw. What the fuck? What the hell? What the hell is er aan het gebeuren? We zijn hier Mongols zelfs in de mines. Oh. What the fucking hell? Ah, ik hoop dat ik een goede weg heb genomen. Waar is mijn trap naartoe? Nee, trap. Doe maar. Fuck! Fuck! Lynn! Lynn! What? You're pregnant. How are you pregnant? Please! I don't want to die here. I don't want our baby to die here. I won't. I won't let them kill you. Je ziet er wel niet zo goed uit. We have to get out of here. Ik denk dat dit de final episode wordt, guys. Dit wordt de fucking. Au. Loop tegen een boom. Oeps, sorry Lin. Was niet de bedoeling. Van 800 feet zeg je wel heel makkelijk uit de mine geraakt. Maar oké. Okay. Niet te veel bij nadenken. We weten al niet wat er is gebeurd met Ultra Lesbian. Maar Jessica heeft haar eigenlijk niet opgehangen. Die priester heeft haar vermoord, terwijl eigenlijk altijd werd gedacht dat Jessica zelfmoord had gepleegd. Ik denk dat het zoiets is. Dat is wel een dikke plot twist. En die priester is dan dat monster dat ons altijd achterna zat om de school te zijn. We lopen naar de zon toe. We lopen altijd. We have to find shelter. As far from those places we can get. Yeah. Maar kan je liegen, niet haar buik is ineens zo heel dik geworden. Ben ik daar maanden van weg geweest? Dat is 9 maanden precies, of 6 maanden of zo, 5 maanden. Weet ik veel. Ja, een leuke wandeling. Uh-oh.
comes. It's too dangerous. You can't. We can't stay out here. Help me down, please, Blake. Okay, okay. Jesus, be careful. Ah! Lynn, you okay? I'm coming down. It hurts. I'm sorry. Gaat fout. I need to lie down. Back here. Boom, je ligt neer. Waarom lag je dan weer? Oké, I just... It's gonna be okay. Oh shit, come on, come on! Uh-oh. Karen is terug. Karen! Rot op, Karen. Ik was Karen helemaal vergeten, eigenlijk. I need to lie down. Karen zal denken, daar heb ik nog een appeltje mee te schillen. Oh shit. Dat vind ik wel nog nice, zeg Karen. Shit. Oh. God, give me voice. God, guide my hand. God, give me voice. God, guide my hand. Dog in me voice. Dog guy my hand. Dog in me voice. Valt hij nu serieus? Niks. Oh, wat? Rip Karen. Holy shit. Fuck you. And fuck your god. Wat een epische laatste aflevering is dit. Oh my fucking god. Waarom zeg je dit aan het filmen, dikzak? Fucking Karen dan. Damn. Ik dacht die mee werd genomen. Ik dacht die werd meegenomen door de storm of zo en dat Karen zo ging doodgaan. Nee, gewoon zo'n speer door haar. Fucking hell. Yeah. Ah. Uh-oh. Laat de fik schieten, man. Eerlijk, wat voor een heet stormpje is dit, man? Wel sterk, zeggen dat hij een sterke vrouw is, what the fuck. Wil ik weten wat hij allemaal heeft meegemaakt? Nee. Ja, wie dan? Wie anders? Oh, het is daar! De chapel! We can take shelter! In de chapel, want daar ga jij zeker niet gereed worden door Nots en Man. Terwijl ik er plots wist dat Nots en Man er kwamen in de cave. Wel ja, zo'n ding is dus gevlogen door Karel. Ik moet zeggen dat die toevlieg het einde van Outlast 2 serieus al veel beter dan het einde van Outlast 1. Dat wel. Keep moving. Wacht, er lag een baby. Ah, nee, never mind. Jesus! Fuck! Storm getting worse! Yes, die donderwolk is mij aan het volgen ofzo. Dat is toch? Prachtige muziek, prachtige soundtrack. Nu, ja. Zeker. Come on, Lynn! We have to get inside! Ja. Ben dat Not hier binnen is? Ja, zo typisch zijn. Waar dat ene mens fucking Brutus vermoord. Shit. You need to lie down. I
can't do this! You can do this! Oh, God! Something's wrong. Just keep breathing. It feels like something's wrong. Yeah, Queen, yeah. Ah! It hurts too much! I know, baby, I know. But you can do this, okay? Just keep breathing. Ja, ik ben wel bij. Oh, fuck! Fuck! Ah, tering. Oh god! Oh god! Keep breathing! It's gonna push! Ah! Die kakt dat eruit, jongen. Lin! Oh, Lin is dood. Oh, Jesus God! Lin! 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 Oh, tering. Ik heb kiekenvel. Ik heb kiekenvel. Lin! Lin! Oh, man. No! Dat is echt een kleine baby. Of zijn die allemaal zo klein weer? Oh. Zeg niet dat dit het einde is. So, Lin said you haven't even kissed her yet. What? Like in Beauty and the Beast? Oh, you mean drama. The play. We're saving for the, like, actual night. Uh-huh. We are. Okay. We, like, cheek kiss. So, like, is she your girlfriend? Yeah, inderdaad. Tell me, or else. Or else what? Oh, it was even a freeze. Sorry daarvoor. I got you again. God in heaven. That's what? God, isn't it? My God. I've taken care of my children. But yours. I am powerless again. The child's too strong already. You've murdered paradise. God has gone silent since the storm, the birth. Who will he have if he destroys us all? Who will he have left to punish? I killed my children, all of them, every last one. There's no more perfect faith than that. And still, God is silent. Kill that child if you can. If you love anything at all, crush its skull under your heel. I know God doesn't hear dead men, but I expect he answers them. I saw you zo'n dikke nek dat die heeft, joh. Oh. Wauw. Ja, hier ligt Lin. Niet zo levend. Hier is Not. En hier is Joshua nog. Ja. Waar is mijn baby? Heb ik mijn... Ah, ik heb hem nog. Oké, ik was mijn baby al kwijt. Fucking chapel. Oh, wow.
doodt heeft gewoon zelfmoord. Hij heeft gewoon al zijn kinderen vermoord omdat hij dacht dat dat was. Omdat hij dacht dat God dat wou. En nu is hij gewoon teleurgesteld, want God wou dat blijkbaar niet. Dus pleegt hij aan zelfmoord. Wie is dit? Oh. Dat is de ene vrouw die mij zo creepy zat aan te kijken. Breng haar serieus, al onze villains dood zijn. Gewoon nog een klapje gedaan met Not en hij valde ons niet aan. What the fuck? Wat een dik einde. Ik vind dit echt een goed einde, serieus. Ik heb veel mensen gehoord van... dat is geen goed einde, maar ik vind het een goed einde. God. Revelations. Daar is iedereen dood of zo. Waar is over hier? Sorry. Wait, volgens mij moest hij daar naar binnen gaan. Want een manneke kan geen deur openen. De spawn is zo net het heel. Maar de muziek is wel actief, is dat? Hier? Ja. Een beetje afstand van nemen. Uh-oh. Don't worry. Wow. Check the neck, yeah. I'll never let you go. You never let me go. Now the light has gone away. Savior, listen while I pray. Begging thee to watch and keep. And send me quietly to sleep. Watchful Savior, wash away. All I've been wrong today, help me every day to be gentle, gentle, more like thee. Born again. What the fuck, what an end. Er gebeurde zoveel shit. Het einde van de vorige Outlast was dat gewoon, ja, gevecht tegen de Wallrider en de military schiet je gewoon neer. En nu is het zo vaag. De wereld vergaan ofzo. Maar als ik zo naar het einde zie... Ik weet niet dat er nog een DLC gaat komen. Ik zou niet weten wat ze de DLC kunnen maken. Maar de muziek is echt meer dan prachtig. Ah, kiekewel, kiekewel. Outlast 2 is fucking uitgespeeld. Als de meesten weten, laat ik de credits gewoon weer helemaal lopen. Ik zal mijn mening zeggen over het spel. Ik vond geen slecht spel, maar ook zeker geen supergoed spel. En ik vond de eerste Outlast toch beter. Ik bedoel, deze game was wel beter qua graphics, qua mechanics, dus dat je zo met de bandages. En als je op tab duwde, dat je kon zien hoeveel batterijen dan gaat de plaats dat daar rechtsboven stond. En dan, ja, het was, en dat je zo dingen kon filmen, zo achteraf terugzien, ook al ik dat nooit gedaan. Dat was echt heel graaf. Dat was graaf gezien, goed verzonnen. Maar het probleem was met mij, met dit spel, voor mij, vond ik persoonlijk, dat het geen stealth game was, maar eerder een trial and error game. Dus je loopt ergens, ik zeg je maar iets, in de eerste Outlast met Cyberen, ja, de Cyber-tijden. Yes. Ik zeg maar iets, als je in de level loopt met Cyberen, je moest echt zoeken wat je verder moest geraken. Ja, mij is even uit de kant. Je moest echt gewoon zoeken wat je moest verder geraken. En in deze Outlast, je loopt er gewoon door. Je kijkt gewoon van, huh, what the fuck is dit? En dan ga je dood en dan zie je, ah ja, zo moet ik gewoon doorgaan.
En dan loopt hij er ook gewoon door. En de gastjes die achter u zitten, kunnen dan niet meer achter u lopen omdat ze door een van de obstakels zijn geblokkeerd ofzo. En zo ging het spel maar heel tijd en heel tijd door. Zonder echt een uitdaging eigenlijk. Er waren mensen die afkomen, ja, maar misschien heb je een te lage difficulty gepakt. Ik heb dezelfde difficulty gepakt van Outlast 1. Dus het zou eigenlijk even moeilijk moeten zijn. Een pluspunt aan deze game. Ik vond het eng, maar dubbel. Ik vond de schoolscènes, ik vond het een goed concept. Maar het kwam er gewoon te veel aan soms. En de schoolscènes waren echt eng, dat was goed gedaan. Maar het kwam er soms gewoon te veel in. Ik bedoel, dan zit je zo in zo'n actiescène in de gewone wereld en dan wordt die gewoon afgebroken omdat je in een schoolscène zit en dan kun je daar nog eens wat vastzitten. Snatte? Waarom staat er WB Games? WB Games, WB Games. Oh. Ja, hoeveel mensen weten, ik heb mijn save game in het midden ergens opgefuckt. Dus als ik bij recordings ga zien. Ah nee, ik heb alle recordings of zo. Ah jawel, ik heb ze wel allemaal. Ah, dat zijn alle foto's die ik heb genomen. Oh, dat is wel vies. Dat is wel vies cool. Dat is wel leuk om te zien. Kijk, zo mijn Outlast Journey. De Jane, de story part. De wreckage. Oké. Okay. The Impossible Town. Oké, okay. Right then. Ah, The Dead Birds. De eerste Heretics Tempel dat we hadden gezien. Ah ja, hier. Ja, en vanaf hier ging mijn let's play eigenlijk vrij snel. Ah ja, deze stuk. Oeh, de torture scene, just. En dan, ja, dat. Ah, dat is wel cool. Dat is wel cool. Oh ja, die gast die er hing, ja, en dat je die zo, dat touw wist houden, zo gezellig dat touw kon gebruiken. Oh, en hier, hoe wat een ding is, wat hij aan de Shrek. Ja, en hier is het dan gedaan. Maar voor mij, de game krijgt een 7 op 10. Het is zeker geen slecht spel. Maar ik zou het toch tijdens de sale oppakken. Ik zou er geen 28 euro aan uitgeven. Als ik wist wat de game inhoudde. Maar hierbij ga ik de Outlast 2 Let's Play wel afsluiten. Nu gaat er voor lange tijd echt geen Outlast meer komen. Want er is ook nog geen DLC uit van Outlast 2. Maar er zal dus in ieder geval voor een tijd geen Outlast meer komen op mijn kanaal. Maar ik ga deze video wel afsluiten. Dus vond je de Outlast 2 Let's Play leuk? Vast een blauw ruimpje omhoog. Abonneer de volgende keer. En de volgende keer meer Outlast 2. Ah nee, dat is niet waar. Outlast 2 is gedaan. Gewoon geen Outlast meer. Het zal een ander speltje zijn en ik zie wel wat. Maar ik zeg...